Het waar hier beter kin, maar met de ontbleting van het eerste Europese zwemwetterinformatieboerd is van een maand het Frieske boetenzwemseizoen hiepenen. Wethouder Dix van Ljout maakte erbij bekend dat de Frieske Haardstad grote plannen had met het recreatiegebied. Het moet een toeristische hotspot van Friesland worden. Nou ja, dat is eigenlijk wel het idee. We zijn ook nog aan het kijken of het mogelijk is om er nog meer recreatiemogelijkheden naartoe te brengen. En ook verblijfsrecreatie te organiseren. Hoe bedoel je dat? Nou, eventueel kijken of het mogelijk is of we hier toch nog naast de camping andersoortige verblijfsrecreatie kunnen krijgen. Dat is ingewikkeld, ik weet het, maar ik zou het wel heel graag willen. Want dit gebied verdient het ook echt dat we het niet alleen openstellen voor de Leeuwarders en de mensen uit de omgeving, maar voor heel erg veel meer mensen in Nederland. De extra kwaliteitscontrole van het wetter is in alle gevallen goed nieuws voor de squalbaan. Want die zwemmen mij mooi waar liever boeten als binnen in een zwembad. Soms ben ik wel bang dat het smerig is en dat ik de volgende dag ziek ben of zo. Want dat had ik wel een keer gehad. Dus. Dat is wel eens gebeurd. Ja. En dat het nu beter gecontroleerd wordt, dat vind je dus wel een goed ding. Ja, dat vind ik heel goed. Maar als je nou kiezen moet tussen het zwembad en hier de open lucht, wat kies je dan? Open lucht. Deputaire Skokker is blij met de Europese erkenning van het recreatiegebied en de toekomstplannen van de gemeente. Hoe de nijbouwplan van de recreatiebungalows wie ze minder optuin. Nou, het is verrassend. Dat is voor mij nice. Ik ken het net als Jen, dus dit is mij te betiet om daar ja of nee op te zeggen. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het gebied, zoals het nou is, wel heel erg mooi. En ik denk dat dat de aantrekkelijkheid van het gebied is.